ben eerst geen onderkast bekend. Je zit er nog wat terug. So Marlin, you found your spot. The stone just takes quite a lot of water. Sprong trekken, iets doen, afhankelijk van wat er nu gegroeid is. Maar nu, die gaan krimscheuren krijgen zoals deze. Deze is nu een dooie, dus die heeft al iets meer ergere scheuren. Maar die gaat dat ook krijgen, ja. En dan wordt ook gewoon nat gebouwd, ook zo in het huis. En dan droogt dat plaatsen en dan trekt dat nog wat. Ja, heel goed. Ja, er moet nog wel veel af hier en daar. Dan pak je het ook zo even nu. Ja. Serieus zien, gewoon top zien. I think this was in like a cereal box or something. This is such a cheap thing. I can't barely see it. Dat was 2 dagen omdat het droog is. Hè. Er ligt de ene van daar in de wei van dezelfde afmeting en dat was maar 1 dag omdat die nat is. Maar zo'n grote als hier, dat is nu denk ik de vierde dag dat we daar aan werken. Maar normaal zijn we maar met 2, hè. En nu zijn we met 2. Ieder overal.
uit in de supermarkt. Yeah, I saw. I was like, you cannot be more. It's absurd. And I don't most of the time. I'm like, fuck, I'll do it in the end. Yeah. Like this. But it would be better if I did it. Yeah, for sure it would be better. What about that one over there? 0.9 handle into so it's gonna be some bites nicely though. Yeah. Put it over switch to it, yeah. Maybe the main. Right. I think if it was like just a bit thicker. Ooh yeah, it bites. Netjes kapot gaat. If you're not used to it, I feel you. you feel me? Yeah, Fucking stop not. it. Is je naar de kerk? Ja. Nee, dat mag niet meer omwille van de veiligheid. Flat, it's fine, but It's not flat. is this flat? Well, ideally you have no stopping cuts. Okay. I'm being dwarfed. Being dwarfed. Oké jongens, smile. Wel, En dan ga ik er wel een video uit. stil. Thanks for having us. You were supposed to do that one? Yeah.